Er is iemand aan het zingen. Vandaag was patroontekenen. Nu zijn we vooral bezig met nepen verplaatsen en dichtmaken en zo. Mensen van Roemenië die hier voor 2 weken ongeveer waren, hadden vandaag de laatste les. En dan ben ik met hen middageten gaan eten in de cafetaria van de school. Dan, de namiddag, had ik engineering materials. Ik ga doodgaan. Deze les was puur chemie. Kijk, dit was de test die wij kregen toen we binnenkwamen in de les. Ik heb niks geschreven. Daar heb ik echt schrik voor. Maar kijk, eerste les is voorbij. Ik kijk niet uit naar de volgende. Hi, I'm Gemma from Belgium. I study fashion technologies. En die leerkracht kijkt me echt zo aan van... Geen idee wat jij hier doet, maar we gaan beginnen aan de les. Terug naar de leuke dingen. Vandaag, 11 november, iets Sint Maarten-achtig. Wauw. Zoiets heb ik nog nooit gezien. Hier zelf, dat hebben we in België ook. Allemaal marktkraampjes. Wel echt allemaal marktkraampjes met wijn. Er was heel veel volk. Het was precies alsof heel Maribor samenkwam. Al die kraampjes hadden al wijn. 100 kraampjes of zo met wijn. Ik heb misschien geen 100. Misschien 50. Ik weet het niet. Ik kan dat niet inschatten, maar dat hele plein stond vol met kraampjes met wijn. Hadden heel veel mensen wijn mee. Dus ze hadden zelf wijnflessen mee. Hier een ding dat ze zo spuitwater met wijn drinken. Ze mixen dat en drinken. Ze hadden heel veel flessen met spuitwater en wijn. Dat alle Sloveense mensen, oude mensen, jonge mensen, natuurlijk geen kinderen. Iedereen was zat. En dan heb je al die glazen flessen daar liggen. Mensen vallen constant. En dan als de muziek gedaan was en ze beginnen naar huis te gaan, dan kwamen we terug op het plein. Maar dan was het plein leeg. Dat was echt niet oké. Echt een plein vol wijnflessen. Het liepen... Opeens kwam er dus... Wij stonden dus te kijken. Denk 10 minuten. De volle 10 minuten staan we te kijken naar gewoon dat plein vol flessen. En dan besluiten we om terug naar huis te gaan. En opeens komen er dus 2 mensen met een bladblazer. En die beginnen alle afval samen te blazen. Het zag er zo grappig uit. Het werkte ook echt goed. Maribor, of eerlijk gezegd heel Slovenië, is zo proper. Geen afval op de grond. Gewoon geen afval. Maar deze avond, zoveel afval. Morgen heb ik weer patroon tekenen. En we gaan gewoon verder doen met wat we gisteren doen waren. Wel een beetje huiswerk. Maar ik had eigenlijk meestal in de les gedaan. Dus ik moest niet echt meer iets doen. Morgen zijn we woensdag. Morgen ga ik dus naar patroon tekenen. En ik moet echt boodschappen doen. Ik heb net gefietst. Mijn hand is bevroren. Auwie. Wow. It's green. Eline en ik hebben een pompoen gekocht. Dan kunnen we eindelijk een pompoen snijden voor Halloween. Maar kijk, het is nu een beetje later. Oh ja,
Mijn telefoon is net zo gewoon uitgevallen, dus I want sound map stuff. If you know, you know. Ik ga de fiets halen en fietsen naar waar de filmavond is. Ik kreeg de fiets er niet in. De bleef maar op rood staan. De filmavond is dus Ice Age geworden. En dan zijn we iets gaan drinken en gaan eten. Met mensen die er ook waren. Zie deze rol. The laundry room. Surprise, surprise! Er is pudding in. Hi! Hi! We're going to MM Panda right now because Yeah. she has never eaten I haven't at MM been Panda. there. Yeah, and So- we should. I'm gonna try it for the first time. Yeah. We just went to drink something at Eline's workplace. We were watching her. Stalking her. Yeah. And now we're going for dinner. Yeah, and it's only €3. Yeah. Yeah. Bye! Bye! Dit is de pompoen die we gaan uitsnijden. Waarschijnlijk volgende week. Ik heb een nieuw meubelstuk, decoratieding voor Gabrielle en Luca. Ik heb er een dennenappel in gestoken. Luca zit onder het blaadje. Daar. En Gabrielle zit hier. Ik heb uiteindelijk dus geen aardrijkskunde meer gehad deze week. Omdat hij heeft het dus 3 keer verzet. En nu heeft hij gewoon gezegd van... We doen niet meer volgende week. Vandaag ben ik nog gaan eten met Eline. Morgen heb ik aardrijkskunde en engineering materials. Geen zin in. In de avond gaan we gaan schaatsen. Dit weekend heb ik niet zoveel meer gedaan. Ik heb nog wat voor school gedaan en zo. En boodschappen, maar... Heb ik boodschappen gedaan? Nee. En editen. Maar dat is niet zo erg, ik vind editen wel leuk. Auw. Dat was deze week. Tot volgende week.